Als vistipsreporter krijg ik regelmatig de vraag, joh Gijs, gesloten tijd, hoe zit dat nou precies? Nou, ik ga proberen om het je uit te leggen. Vanaf 1 maart tot de laatste zaterdag in mei mag je geen snoek en snoekbaars in je bezit hebben. Die dien je dus, als je ze vangt, direct weer terug te zetten in hetzelfde water waar je ze gevangen hebt. Vanaf 1 april tot de laatste zaterdag in mei kun je ook al dit kunsthaas wat je hier ziet hangen, kun je gewoon keurig thuis laten, want dat mag je ook niet gebruiken. Zijn er nou dingen die wel mogen in die periode? Ja, je mag vliegen met, je mag vissen met kunstvliegen tot maximaal 2,5 centimeter. Daar kun je natuurlijk als echte roofvisser niet zoveel mee, maar het is maar even dat je het weet. Wat mag er nou wel? Want met dood aasvissen mag je ook niet van 1 april tot de laatste zaterdag in mei. Je kunt wel gaan dropshotten. En jawel, dat doe je dan het beste met een ongelooflijk knappe douwpier aan de haak. Hou er wel rekening mee dat in die periode je niet overal mag dropshotten. Want er zijn natuurlijk verenigingen die ontdekt hebben dat jij slimmer wil zijn dan de regels. En hebt ontdekt dat je met een douwpier aan een dropshotmontage ook nog wat snoek en snoekbaars zou kunnen vangen. Dus check goed je vispas voordat je daaraan gaat beginnen. En de andere kant van het verhaal is dat je ook gewoon kunt zeggen, luister, het is niet voor niks gesloten tijd in die periode. Snoek en snoekbaars hebben die tijd gewoon nodig om te zorgen voor nageslacht, waar jij en ik in de toekomst dan weer van kunnen genieten. Nou, ik hoop dat ik je vraag duidelijk genoeg heb beantwoord. Mocht je nou in de toekomst op de hoogte willen blijven van mijn filmpjes, schroom dan niet om je te abonneren op mijn kanaal en klik ook even op het belletje direct naast de abonneeknop. Dan ben jij als eerste op de hoogte van mijn nieuwste filmpjes. Tot ziens en tot kijk!